Ik het de girl gemeet. Zij was regen, zij was decency. Maar zij het mij hard gebreekt, nu trust ik niemand samen met liefde niet. Hij wil laten man naar liefde, kijk met de different type visie. Om mijn toekomst samen met jou te spanderen was mijn enigste missie. Zeg mij, hoe kan je iemand wrong doen wat jou net wel liefde wil geven? Maar ze claimt ze zoekt ware liefde, maar ze kennen TNT. Zo zeg mij, het is eindelijk tijd voor liefde of het is tijd om te spelen. En die zit ik wacht gedankt dat zij zijn ware liefde samen met mij deel. Ik heb mij alles op jou gezet en zij nog steeds die audacity om mij te spelen. Ik heb gedankt dat zijn liefde gaan laat, maar zijn liefde was net geleen. Ik het de girl gemeet. Zij was regen, zij was decency. Maar zij het mij hard gebreekt, nu trust ik niemand samen met liefde niet. Hij wil laten man naar liefde, kijk met de different type visie. Om mijn toekomst samen met jou te spanderen was mijn enigste missie. Zeg mij, hoe kan je iemand wrong doen wat jou net wel liefde wil geven? Ik is dank van jou, bak. Ik is klaar met jou. Jaren, kijk die diepe was niet makkelijk. Ik weet ik mag hier, maar baby ik zie perfect. Om op te breken, hij was die deel van onze planning. Maar kijk ik respect voor jou, zo alles van die beste hobby maakt het in je leven. Ik het gedankt als gaat trouw, zij het gepromos voor even, nu staan ik zonder jou. Wat is je life van het dag, I'ma let you go. Bij mij een soort van hij drink, laat ik vergiet van alle memories. Als hulle in die straat en big to big om jou een huis te krijgen, nou bouw ik nou die huis en zij is weg, nou is ik spijt voorbij. Smaak eens my gefriet, wijs in die straat, die hulle weet al klaar van goede wat ik geseerd het, al my feelings wat ik geseerd het. Wat is over nou, remember me, I'm late now baby. Ik het de girl gemeet. Zij was regen, zij was decency. Maar zij het mij hard gebreekt, nu trust ik niemand samen met liefde niet. Hij wil laten man naar liefde, kijk met de different type visie. Om mijn toekomst samen met jou te spanderen was mijn enigste missie. Zeg mij, hoe kan je iemand wrong doen wat jou net wel liefde wil geven? Maar ze claimt ze zoekt ware liefde, maar ze kennen TNT. Zo zeg mij, het is eindelijk tijd voor liefde of het is tijd om te spelen.